Mogelijk fraude van 3 ton bij het ministerie van GMN. Daar schrijft de Extra vandaag over. Het zou gaan om een onderzoek, een vermeende fraudezaak van meer dan 300.000 gulden. Volgens informatie waar Extra over beschikt gaat het om fraude met de vuilnisbakken in het kader van het project Dibo, Pabo, Kubo. Waarbij het ministerie van wijk naar wijk trok op Curaçao. In de buurten werden vuilnisbakken geplaatst waar inwoners gratis hun afval konden deponeren. Dat gebeurde gedurende een lange periode en naar nu blijkt ontbreekt er 300.000 gulden. Extra heeft vernomen dat een van de leidinggevenden van het ministerie de zaak op zijn bord heeft gekregen, maar hij zegt dat hij er niks mee te maken heeft. Hij zou het terrein van het ministerie niet meer mogen betreden. Toen hij dat toch deed, heeft een deurwaarder hem van het terrein laten verwijderen. Inmiddels heeft hij een klacht ingediend bij de Landsrecherche wegens vervalsing. De zaak wordt nog zeker vervolgd.